Ik jou in principe in 3 verschillende groepen les. Ik heb nu groep 4 viewerd en ik heb groep 8 en ik jou les in groep 6 en zo. Dus ik ben een beetje de invaller, of tenminste de opvuller, zeg maar, van de andere collega's. De boer werkt 4 dagen in de week. Lorraine is dat nu? Hey, oh, je hebt er eentje met 3. Die ken ik helemaal niet. Hij maakt een benamenswaargen over het tekort om masters en juffen. Dat wordt alleen maar groter en dat zou de werkdruk nog heger meidje. Die zeggen nu al dat er een tekort is aan leerkrachten. En als we dan zeggen wat de prognoses binnen, dan begin ik wel een beetje te zweten. Dat doggen de leerkrachten ook van het administratieve werk dat ze dwaan moeten. En dat zwaargt van nog meer werkdruk. Het maakt het werk er net leuker op en het maakt het werk er ook net makkelijker op. Want je moet gewoon alles bijhouden en op een gegeven moment dan best meer een secretaresse dan een leerkracht. Ook op het Squalplein wordt er over praat. Ouden begrijpen de leerkrachten en haren zwaargen. Nou, ik denk wel dat het steeds lastiger wordt om invallers te krijgen met ziekte en zo. Dat uiteindelijk ook wel de kwaliteit van het onderwijs in de ding brengt. Het zijn grote klassen. En als je dan een hoop kinderen hebt met issues, dan denk ik wel dat ze begeleiding nodig hebben. Ze hebben het wel heel erg zwaar. Ik zit zelf ook in het onderwijs, dus ik kan nog over meepraten. Ik heb het wel af en toe wel met ze te doen. Want nota bloot de groep dat het al een keer om gaat, de band, nog boetenskot. Maar dat kan wel eens rap oors worden. Op dit moment, en zeker straks in de toekomst, denk ik dat er een kans zit dat het voor de band de klap het grootst wordt.